Dus je wordt wifi wachten dus. Bijzondere wifi wachten we dit, ja. Geweldig. We zitten nu in de auto van Marcel van Kammen. Ben je bekend als gewoon Marcel? De neef hangt nu onderaan. Ja, de neef. Bart is ook mij. Ik zal me even op een goede autofocus zetten. Het is alweer uw jaarlijkse bedrijfsuitje van Hartog Kruller, uw bedrijf. En tijdens het uitje dan bespreken we altijd onze strategie voor het komende jaar. En misschien bespreken we nog wel uw strategie voor de komende volle hier, want we hadden het idee dat we ons bedrijfsnaam misschien wel in verhoring hadden, maar dat mogen we nog bespreken, dus dat is gewoon iets wat op tafel leidt. Bedankt hè Marcel, hey, bedankt. Marcel bedankt hè. Hallo jongens. Kom Marcel. Voorzichtig dan. Nou, daar zit het vlingertuig dat we dadelijk mijn vlingers dan neemt de City Vol de heer Bart Volbeda zich naar de Bali Tabiaan. Er staan twee biertjes koud te wachten op hem en zijn compaan. Ja, oké, toe hè. Geweldig. De strategische overleg is begonnen. Wat voor auto hebt u besteld, meneer? Gewoon een panda. Sorry. Gewoon een Panda. Ja, Kleintje. Geen Lamborghinis. Nee. Nou, we hebben een fantastische auto besteld natuurlijk. Hè? Echt top notch. Ja. En je kan een upgrade van de auto, want ik heb eerst een heel iets rot auto hier besteld, maar dan heb ik even wat een grotere auto gekregen. Geweldig. Benijd wat het te melden had. Scusa, sono in ufficio non posso rispondere. En ik had er zelf maar van maken van dat er ergens in office is en dat er net reageren kan. Then we will stay in Rizzano. De berghut die wie nog dicht, begreep ik nou. Dus we moeten op zoek naar het oors. En die man van de... Wat mag je in, joh? Dat weet ik niet, jongen. Ik denk, ja toch, nee, dit zit wel eens dan. Ja? Ja, nee. Is voor nee? Ik heb daar wat doorheen, jongen, met het apparaat. Is het wel handig, joh? Is het wel wat? Nou, dat was even een andere idee. Ik kan eerst al in vrij hier, dan zet ik me een del en dan blokkeren ze de boel eerst maar. Ja, die auto pas je wat doorheen, ja? Er zit wel iets deeltjes in. Ja, die auto pas je maakt doorheen, joh. Ik heb zo'n wikmodel hier. Och, ja, nou. Hello. You are from the hotel? Yes. Yes? Can we stay here for a night? No speak English. Oké, nou, we zullen het even doen. Ik praat in Engels, ik in Italiaans. Uno notte? Sì. Dormir? Nee, wat is het? Dormire, Ja, ja, nou ja. 60 euro. Oh, de macchina kan je hebben. Ja, oké. C'è terrazza, Oh, bagno, Hé? anche la piscina. Nou, best. een shame, een waterval. Hartstikke goed. Ah, Hier al, hè? Nastro Azzurro. Sì. Ja, nou. Chin chin? Chin. Geweldig. We krijgen lekker hier in ons paleis hier in Italië. Dit is dan natuurlijk nog net de berghut. Daar hebben we dan Juno over de machine. Maar ja, het is fantastisch hier, hè? Gaat dit weer, jongen? Helemaal scheiden, hè? Karma. Dag. Sjuk. We zullen nou dus onderwijs naar de Rifugio, zodat het zo mooi heet. Dat is namelijk een berghut dat je sliepen kennen. We vinden niks boekt, we zullen eigenlijk juist eronder al sliepen. Maar toen bleek er nog het iepen te wijzen volgens de eigenaar. Die zei van nou, hier ben je goed van het welkom. Dus we gaan naar binnen. Dan gaan we even een heel stuk de keur in, echt vies lang. We zullen namelijk de Corno alla Scale beklimmen. Kom Bart, het schakelen jong. Dit is het? Dit is het, denk ik. Ja joh, dit is het hele. Zit er nog toch? Nusson Arrivé. Nou, we hebben meer mensen het idee hebben om je te keuren, nog het idee. Om te jagen misschien, hè? Ik kan natuurlijk ook, hè? Ja, dit ben jaren. Hoi. Buongiorno. Oh, let's go. Dit doen we even, ja, maar even acclimatiseren in deze stijgingspercentages.
Oh, een interessant paard zo. Ja. Kan even klingen nu dingen. We hebben nog een strippoker onderwijs. Ja, ik van net. Zo ik zit je er net onder zien, maar nee, hè. Gewoon bij fucking dit. Zit op het gebed, zie je het? Nee joh. Dat er net. Ik ben al langer net man. Jee. Dat is echt heeg, hè? Zie je daar, hè? Daar. Daar gaan we heen, daar. Dat valt nergens op, man. En dan stel je die auto niet bij omheen. Oh, het zou je op een hoekje hier wijzen. Oh, het zou een volgende hoekje wel wijzen. Oh, dat zou het wel wijzen. Nee, het is gewoon daar. Gevaarlijk hier, joh. Het is wel levensgevaarlijk hier, ja. Maar goed. Ja, dit is wel even opletten, hè, dit. Ik kan me eens voorstellen dat dit eigenlijk paard is, maar... Nee, dit is... Hé? Is dit een paard, dit, Bart? Tomme. Hier. Dat is het paard daar nog, dat ziet er meer paardig uit, hè. Zo, nou, dit is mijn paard, hè. Ja, hier, zie je, hier is ik reed. Oké, hey! Shit. Dit is net een paard, joh. Het stond nergens op. Geweldig. Holy shit, hey. Ja, top, hè? Dit was een cruise. Oh, ik ben er haast. Still standing strong, haast op het top van de Corno della Scale. Top of the world, joh. Een Hartog original hike, hè? We gaan nog naar beneden naar de bergen dus. Mortaio. Ja. Quell'altro. Oh ja, doe ja. L'altro è bomba. A grenade. Ja, nou, dat is een mooi interessant boomje inderdaad, ja. Maar wat heb jij in mijn hoes? Absoluut. Horror. Hakken dat live. Hakken dat daar. Oké. Nou, daarmee is ook een einde komen aan dit seizoen van de Friese vloggen. Dit is nu het seizoen van het bedrijf, hè? Ja, eind september dan eindigt het seizoen. Ja. Dus we gaan nog aan naar seizoen 2. Denk ik toch? Ja, seizoen 2 net. Seizoen 2 denk ik wel. Wat is het? Seizoen 3? Ja, dat heb ik net. Ik moet seizoen 2. S03. S03, 101, dat is dan de volgende week inderdaad. Ja. Nou, bijzonder joh. Dit wie dan? S02, E. Nou. Ja, 48? Ja, zoiets. Al best iets mis, hè? Denk ik wel, ja. Dus, nou, hartstikke leuk dat je hem seizoen 2 jongen had. Als het heel jongen, dan hebben we een reactie achter. Ik ben heel benieuwd naar. Echt van die meeste mensen die diehards, die alles jongen hebben. Misschien komen ze van evenementen organiseren. En ik even. Ja. Wat wie nou die favoriete aflevering? Oh ja, wat is nou de favoriete aflevering van Nota van de Friese vloggen? Voor seizoen 2.
En hier eigenlijk. Dus van seizoen alleen telkens van september tot september, dus dan moet je wel zien. Een soort Chinees naar hier, maar dan Dan? voor het vlaggen. Ja, inderdaad ja. Hier, dit is het hier van de aap, daarom klimmen we de berg op. Geweldig.